Ja, we staan vandaag hier op Mega Truck Festival tussen alle vrachtauto's. We hebben Jitse Kramer meegenomen met een uitdaging waarbij je de 100 kilo zo lang mogelijk moet vasthouden. En de winnaar die krijgt 4 kaarten voor het Truckfestival in Assen. En heel leuk, mensen geven leuke reacties, dus dat is hartstikke mooi. Het is allemaal boven verwachting vandaag. Ze zeggen, als wij er weer staan, kom gezellig erbij. Probeer het ook eens een keer, zou ik zeggen.